iedereen van harte welkom, niemand uitgezonderd. Fijn dat u afstemt, dat jullie afstemmen op deze online kerstavondviering, om zo samen kerstmis te vieren. We luisteren straks naar dat verhaal van lang geleden, het verhaal van de eerste kerstnacht. Toen is er iets gebeurd dat tot op de dag van vandaag betekenis heeft. Maak het even stil in jezelf. Zet je hart open voor dat oude verhaal. Laat het spreken, je ontroeren en raken. Maar vooral proef de bemoediging die ervan uitgaat. Want een kind is ons geboren, een zoon ons gegeven, werd een verre God, een God dichtbij. Kom en doe als de herders. Ga zien wat er gebeurd is. En hoor wat God je deze nacht te zeggen heeft. Geef je gewonnen en doe mee. Met liederen zingen wij de hemel open. Met licht verdrijven wij de nacht. Word even stil en breng je gedachten op Gods hoogte. Breng licht in deze wereld, ook al leven we met de beperktheid en angst door het COVID-virus. Ook al weet je dat er oorlog is. Ook al besef je dat vrede zo dikwijls een ijdel woord is. Ook al weet je dat er ook vandaag nog zoveel mensen op de vlucht zijn. Steek nog meer kaarsen aan, zodat je hoop gaat branden. Laat je verlangen opflakkeren. Want Jezus is geboren. Hij is in je visioen en je droom. In je handen die schreeuwen om liefde en vriendschap. In je machteloosheid omdat je zoveel zou willen doen. Hij is in vandaag, in gisteren en morgen. In wat is, wat was en wat zal zijn. Hij is midden onder ons. Hart van ons hart. Licht in ons leven. Menslievende God, vandaag toon jij opnieuw hoe groot jouw liefde voor ons is. In een klein en weerloos kind wil jij onder ons aanwezig zijn. Wij bidden jou om jouw grenzeloze licht, om de kracht van jouw geest in donkere dagen. Maak van ons mensen die warmte en licht uitstralen en die zo meewerken aan Gods droom van liefde voor alle mensen. Dit vragen wij jou, voor vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Het volk dat in duisternis gaat, zal aanschouwen groot licht.
die wonen in schaduw van dood, over hen op gaat het licht. Ze zullen lachen en juichen, lachen en juichen als op de dag van de oogst. Het volk dat in duisternis gaat, zal aanschouwen groot licht. Die wonen in schaduw van dood, over hen op gaat het licht. In die tijd werd er een bevel van keizer Augustus bekendgemaakt. Hij wilde alle inwoners van het Romeinse Rijk laten tellen. Het was de eerste keer dat dit gebeurde. Het was in de tijd dat Quirinius de provincie Syrië bestuurde. Iedereen moest geteld worden, in de plaats waar zijn familie vandaan kwam. Daarom gingen alle mensen op reis. Ook Jozef moest op reis. Hij ging naar Nazareth. In Galilea naar Bethlehem in Judea, want hij kwam uit de familie van David en David kwam uit Bethlehem. Jozef ging samen met Maria naar Bethlehem. Maria zou met Jozef gaan trouwen en ze was zwanger. Toen Jozef en Maria in Bethlehem waren, werd het kind geboren. Het was Maria's eerste kind, een jongen. Maria wikkelde hem in een doek en legde hem in een voerbak voor dieren, want er was voor hun nergens plaats om te slapen. Die nacht waren de herders in de buurt van Bethlehem. Ze pasten buiten op hun schapen. Opeens stond er een engel tussen de herders en het licht van God straalde om hen heen. De herders werden bang, maar de engel zei: "Jullie hoeven niet bang te zijn, want ik breng jullie goed nieuws. Het hele volk zal daar blij mee zijn. Vandaag is jullie redder geboren, Jezus Messias.
Hij is geboren in Bethlehem, de stad van David. En zo kunnen jullie hem herkennen. Het kind ligt in een voerbak en is in een doek gewikkeld. En plotseling was er bij de engel een hele groep engels. Ze eerden God en zeiden: alle eer aan God in de hemel en vrede op aarde voor de mensen van wie God houdt. Daarna gingen de engelen terug naar de hemel. De herders zeiden tegen elkaar: kom, we gaan naar Bethlehem, want God heeft ons verteld wat er gebeurd is. Laten we gaan kijken. Ze gingen meteen naar Bethlehem. Daar vonden ze Maria en Jozef. En in een voerbak lag het kind. Toen de herders het kind zagen, vertelden ze wat de engel over hem gezegd had. Iedereen die het hoorde was verbaasd over het verhaal van de herders. Maria probeerde te begrijpen wat het betekende. Ze bleef nadenken over wat de herders gezegd hadden. De herders gingen terug naar hun schapen. Ze eerden God en dankten hem voor alles wat ze gezien en gehoord hadden. Want alles was precies zoals de engel gezegd had. Zijn wij een volk op weg in het donker, nu het coronavirus nog steeds ons leven in de greep houdt? Hoe zoek jij naar zin, naar een betekenis voor en van jouw leven?
Is mijn leven onzin? Wordt er recht gedaan? Wint het licht dat zo vaak het lijkt te verliezen tegen de duisternis, uiteindelijk toch? Ervaar ik iets van dat licht? Ervaar ik iets van God? De enige geboren Zoon, de geliefde vertegenwoordiger van God op onze aarde, Jezus, van wie wij vandaag zijn geboorte vieren, heeft ons gezegd wie God is. Dit kind in de kribbe brengt van jongs af aan mensen in beweging. Hij leert ons kijken met de ogen van de ene die wij onze God noemen. Hij laat God spreken in alle eenvoud. Hij leert ons dat we God niet vinden in mooie kathedralen. Dit kind leert ons dat God te vinden is waar wij het leven delen met elkaar. God wordt elke dag nog onder ons geboren. Waar zoek jij God? Een stel kinderen speelde verstoppertje. Eentje had zich zo goed verstopt dat hij niet gevonden werd. Toen hij uiteindelijk uit zijn schuilplaats tevoorschijn kwam, merkte hij dat de andere kinderen allemaal al naar huis waren. Waarom huil je? Vroeg zijn moeder toen hij verdrietig thuis kwam. Omdat ze niet naar mij hebben gezocht. God zou soms wel eens kunnen huilen als een klein kind, omdat we niet of nauwelijks naar hem zoeken. En God heeft reden tot klagen, want hij is wel op zoek gegaan naar ons. Dat vieren wij met Kerstmis. Maar waar kunnen wij God zoeken? De herders zochten hem in ieder geval niet in een deftig huis in het statige Jeruzalem. Maar ze gingen op pad naar een tochtige stal bij Bethlehem, een dorp van niks. Ze zochten hem niet in een gouden wieg, maar in een houten kribbe. Dat alles wil zeggen, God is een geboren vriend van sukkelaars en onaanzienlijke mensen. Je moet hem allereerst zoeken bij hen die weerloos zijn, arm en ontheemd. Je kunt hem zoeken in allerlei andere mensen van goede wil. In de krant staan ze verstopt tussen allerlei ellende. Kamerlid neemt het op voor vluchtelingen. Nederlands gezin adopteert Braziliaanse straatkinderen. Vrijwilligers van de Wereldwinkel zien omzet stijgen. Artsen zonder Grenzen vertrekt voor de vierde keer 2 jaar naar Syrië. In die mensen van goede wil brandt Gods licht. Daar laat hij zich vinden. Maar niet alleen bij hen, die overigens onopvallende plekjes in de krant halen, maar ook hier in onze gemeenschap, in onze samenleving, brandt Gods licht. In het koorbrandlicht, al voelen sommigen zich door de mond gesnoerd door het coronavirus. Er brandt licht in mensen die zich buiten onze geloofsgemeenschap blijven inzetten voor de samenleving. Niet ophouden te knokken voor gerechtigheid. Er brandt licht in diegene die zegt, bel tante Annie of ze met Kerstmis wil komen, anders zit ze misschien alleen. Wij zorgen voor een zelftest. Er brandt licht in ouders die van hun huis een warm nest maken. Er brandt licht in de jongeren uit Kolm. Graag zou ik hier iets over willen zeggen. Afgelopen zondag werd ik geraakt door het programma Petrus in het Land. In Kolm in Friesland, waar jongeren vroeg in de morgen op tocht gaan. Jongerenwerker Sjoutje Bosgraaf voert samen met een groep jongeren op een speciale manier actie voor vluchtelingenkinderen in Griekenland. Ze doen mee aan een kerstchallenge.
waarbij je de vlucht van Jezus naar Egypte naspeelt door middel van uitdagingen. Dit Bijbelverhaal is gekoppeld aan vier verhalen van vluchtelingenkinderen die ook hebben moeten vluchten. Tijdens de vroege ochtenduren probeerden deze jongeren licht te brengen. Het ontroerde mij, maar tegelijk voelde ik hoop. Hoe jonge mensen met het verhaal van God aan de slag gingen. Het verhaal van God met mensen is geen dode letter, geen geschiedenisboek. Het komt tot leven waar wij niet in duisternis blijven, maar het licht blijven ontsteken. Er brandt licht toen we zojuist het kerstverhaal hoorden, gelezen door een aantal jongeren en kinderen uit onze Salvatergemeenschap. Vandaag vieren we dat God meer dan in wie ook aan het licht komt, in het kind van Bethlehem, de man van Nazareth. In hem vooral mogen we God zoeken. En ontroostbaar is God als we hard zijn voor elkaar, mensen van steen zijn, verbitterd en kil elkaar links laten liggen of erger nog verdacht maken. Getroost als een kind is God als we hem zoeken in elkaar, als we mogen schuilen in elkaars liefde en samen scholen in het licht. Zeker nu, in deze voor zoveel mensen een moeilijke tijd. Houd het licht brandend. Wees niet als een volk dat in duisternis wandelt. Zoek God waar hij zich vinden laat. Niets is zaliger dan dat. Zalig kerstfeest.
God van licht. Wij bidden tot u in deze donkere tijden, waarin angst en onzekerheid regeren. Laat in ons het licht geboren worden, zodat we onze harten openen voor de vluchteling, de dakloze, de eenzame, de zieke. Dat wij brengers van licht mogen zijn. God van leven, wij bidden tot u, nu we aan de lijve voelen hoe kwetsbaar leven is. Laat ons mensen zijn die kwetsbaarheid durven koesteren als onderdeel van leven. Dat wat waarde heeft, is kwetsbaar. Laat ons mensen zijn die het kwetsbare leven koesteren. God van toekomst. Zelf even niet meer weten. Jij werd geboren in een weerloos kind dat Jezus heette. Hij werd een bijzonder mens die ons liet zien dat we goed voor elkaar en voor de aarde moeten zorgen. Laat ons dat niet vergeten en samen zorgen voor een mooie toekomst. God van verbinding. Wij zoeken tot u in onze zoektocht naar verbinding. Gij zijt verbinding tussen mensen van allerlei kleur. Gij verbindt licht en donker, jong en oud, dood en leven. We staan vanavond stil bij alle mensen van wie we het afgelopen jaar afscheid moesten nemen. Dat ze thuis mogen zijn in uw licht. God van licht, leven, toekomst en verbinding, we bidden vannacht jouw visioen naar ons toe. Een verhaal dat begon met licht in het donker. Een verhaal van licht dat met mensen meetrok. Een verhaal van een kind dat ons leerde liefhebben. Een verhaal van toekomst voor al wat leeft. En laat ons met oude woorden die toekomst naar ons toe bidden. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schuld, zoals ook wij aan anderen hun schuld vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Het wonder van de menswording gebeurt niet in een zee van licht, niet in straten vol glitter, niet in de verblindende veelheid en ver
van wie uit is op macht. Maar naamloos geborgen, misschien in het holst van de nacht, op plaatsen ontelbaar waar leven wordt doorgegeven, waar brood van vertrouwen met ieder gedeeld wordt, waar niemand te min is, waar je als vreemde een thuis vindt, waar eenzaamheid wordt geheeld, pijn niet vergeten, angst niet meer hoeft, waar men grootmoedig een stap zet naar vrede. Het kind van de hoop wordt steeds weer geboren uit mensen. God, wat een wonder! We verlaten Bethlehem in het besef dat de kribbe een teken is, dat het kind telkens opnieuw geboren mag worden in ons hart en dat onze God er is voor jou en jij voor hem. Vier Kerstmis op de plaats waar je bent. Brand er wierook met de korrels van jouw geloof. Bied mirre aan, de balsem van de hoop. Deel er goud uit van jouw liefde en jouw vriendschap. Word boodschapper van zijn vrede. Wees een zegen voor elkaar. In de naam van de Vader, de Zoon en de Goede Geest. Amen. Amen.